Hey yo, what up guys, welkom bij een gloednieuwe video. Jullie zijn vorige keer echt wel hard gegaan. Ah ja, hard. Het gaat goed. Mijn laatste video dat ik heb gemaakt op Once One X featuring Milson 9 Bandit Remix. Jullie zijn echt wel crazy gegaan. En ik heb wel een beetje backlash gekregen van mensen van ja, oh, je kent Juice WRLD en song niet, whatever, yada yada, all of that. Vandaag gaan we reageren op iemand anders. Hij heet Is-I-S-B? Ik weet het zelf niet, man. Ik weet zelf niet wie dat is. Maar ik weet wel, ik zie Henky T, Jack, 7 alias, Yo Silvio, Double D. Dus ik denk wel dat het fire gaat zijn. Voordat ik zelf ga beginnen met mijn reactie, laat een like achter, laat een comment achter en volg me op Instagram. @DaddySmalls. Let's get straight to it. Je kan het zelf niet geloven, maar opeens ben ik de shit. Je kan de pijn zien in mijn ogen als je kijkt naar mijn gezicht. Ik zit te diep in die laag. Kijk naar mij, wat weet jij van mijn pijn? Ik was alleen, ik zweer ik heb gedaan. Ik ben on the grind. Zeg maar wat was jij? Ik was alleen. Oh, wait. Ah, wow, ik ben confused. Oké, dat was een andere song. Ik heb geen idee. Wacht eens, ik ga terugspoelen, want ik weet niet wat er aan het gebeuren is. Wacht, hè. En wie is dat? Is dat ICSB? We came from nothing. Oké. Oh, wacht. Wow, ik ga daar stoppen. Vinden jullie niet dat deze nigga op Mbabu lijkt van Wolfsburg? Rechtsachter van Wolfsburg. Ik weet niet of hij nu bij Wolfsburg speelt, maar... Vind je niet dat ze een beetje op elkaar lijken? Mbabu en hoe de fuck dat deze guy ook is. Is dat Issy, Essie? Hoe spreek ik zijn naam uit? Kan er iemand in de comments gewoon zeggen hoe dat ik zijn naam moet pronouncen? Because I don't know. ICSB. Maar deze tune heeft wel een bepaalde vibe, snap je? Maar dus, het zijn twee songs in één. Ik ben niet mee, ik ben confused. Oké, we zien veel huid niggas. Ik ben nog steeds op de streets. Ik zeg eerlijk, we komen van niets. Ik ken die tijden, moest ook met de fiets. We zijn aan de trein, hier lopen we niet. Want ik ben nog steeds op de streets. Ik zeg eerlijk, Hold on. Ik heb twee dingen te zeggen. 1. Vinden jullie niet dat deze nigga een beetje op Jason Trill lijkt? Of ben ik de enigste? En 2. Waar de fuck zijn ze, man? Al die niggas? Wacht, ik ga opnieuw beginnen. Ik ben nog steeds op de streets. Ik zeg eerlijk, we komen van niets. Ik ken die tijden, moest ook met de fiets. We zijn aan de trein, hier lopen we niet. Want ik ben nog steeds op de streets. Ik zeg eerlijk, we komen van niets. Ik ken die tijden, moest ook met de... Ah, dit is wel echt jammer, hoor. Dit is echt jammer. Alle Nederlandstalige upcoming rappers... Weet je, het is ook zo'n ding, bij Engelse rap heb je dat ook sowieso, maar like, bij Nederlandse rap hoort je altijd te rennen. Altijd te rennen, zeg, iedereen gebruikt dat. Het is gewoon niet meer origineel, snap je? Like, we rennen, nee. Ik moet rennen voor later, bla bla bla. Niggas van Wilde Westen, bin doing that shit, bin saying that shit. Ik denk Ismo en Lijpen waarschijnlijk ook, bin doing that shit, bin saying that shit. Dat is allemaal niet nodig. Gebruik iets anders, die ik moet rennen en al, dat is allemaal... Come on, bro. Dat kan echt een vibe killen voor mij, voor een bepaalde song, snap je? Voor de rest...
geen belangen nek. Ik ben nu aan het chillen met je tante bed. Ik smis. Wow! Wacht, wacht, wacht. Who the fuck is dat? Who the fuck is dat? What? Is dat Jack? Is dat Jack of Double D? Want Seven Alias en Silvio ken ik. En Henky T ken ik ook. Maar wie is dat? Is dat Jack of Double D? Ik ken die tijden, moest ook met de fiets. We zijn aan de tijden, lopen we niet. Want ik ben nog steeds op de streets. Ik zeg je eerlijk, we komen van niets. Ik ken die tijden, moest ook met de fiets. We zijn aan de tijden, lopen we niet. Ik wil die pippen zien, maar dan vind ik maar iets wat je gek. Oh my god! Wat dat? Wow, ik voel deze nigga zo hard. Hij heeft een flow gebracht. Een zieke, zieke type chorus. Oh yeah. Yo, dat is... Is dat, ik wil gewoon weten, is dat Jack of Double D, man? Oh, this nigga fire. This nigga fire, bruh. Die mannen die weten niet. Die moest je spitten, vriend. Ik ben een hosselaar. Meer dan een team met die bezig doen. Dit is die Major League. Ik heb die energie. Oké, Henky. Ik kan dat nog tegenzien. Ik zeg je niks meer, want je meent het niet. Is die verkeken niet? Die willen die bitches op deze... Even pauze drukken. Yo, we moeten wel eerlijk zijn. Henky T is echt wel een legend in the streets, man. Like, die guy wat hij allemaal heeft gedaan voor de Nederlandse rap scene, hip-hop scene. Yo, Henky T is een fucking legend. Hij is een legend, man. Die nigga mag je er gewoon niet uithalen, man. Like, you can't count that nigga out. Like, he did a lot. A fucking lot. A lot. Yo, that's crazy, man. Yo, deze song is wel echt een vibe, though. Dit is echt wel een vibe. Is mijn ding, curious, want ik heb stenen hier. We redden maar weten de reden niet. Is de man hemzelf. Bottega shit, mijn hoofd is zitten, mijn vies is scherp. Yo, ik heb even stoppen. Yo, Henky doet iets met zijn stem. En ik vind dat zo, ik vind dat de max, hè. Ik vind dat fucking hard, hè. Like, eerst rapt hij zo en dan doet hij... En doet hij... Ik denk dat hij dat in Dom Doen ook heeft gedaan. Ik ben niet zeker. Ja, we kunnen Dom Doen, baby. Oh, dat is een tune, man, nigga. Hey, deze song is... Hey, ik weet niet of... Ik wil nog altijd weten van de vier mensen... Dat ik nu dan erop staan of vijf, denk ik dat Jack of Double D het hardst heeft gekild, man. Wauw. Ben ik op je stage, ben ik afgepeerd, dat is hoe het werkt. Ik ben met die CNS, QVNS willen verschillen. Die mannen die eten niet, ik smeer dat we leven hier. Dat voor een jongen van 17, maar mannen die spelen. Oh, oké, die nigga is 17. Oké, nu begrijp ik. Ik ben mee. Ik snap. That's crazy, man. That's crazy, though. Boykie 17, man. Beter vriend, ik heb een kop gemaakt. Eigenlijk heb ik het even verdien. 20 dozen aan een blauwe brief. Is dat Double D of Jack? Dus ik swipe als je was zwaar. Mag ik in een match? Goeie huis van die groep van die sterke. Prada mon clever, rocken die merken. Ik kan pas stoppen met die rap shit. Als mijn ouders niet meer werken, ik wil die paper zien. Ik heb gestreden beef van een fiets naar een jeep. En thuis met bitches en spacey hier. In de tunnel, baby. Kan je wenken, baby? Teken niet op die gaten, ton tonnen kan ik stemmen, baby. Hey, hold up. Voordat we zelf naar Seven Alias gaan, wie dat ik wel ken. Double D of Jack, of Double D en Jack, staan momenteel nek aan nek voor mij. Die het best hebben gekomen qua verse en shit. Als ik een top 5 moet maken, dan is het Double D of Jack. En op tweede, Double D of Jack, want ik weet niet wie dat Jack of Double D is. En op derde plaats komt waarschijnlijk Seven Alias gaat het beter doen dan Henky. No disrespect naar Henky toe, sowieso, maar gewoon... Ja, er is nog iemand bij die ik... Yo Silvio. Ik denk Yo Silvio gaat Jack en Double D over... Ik weet... We gaan zien.
Kom maar kutten, ik hoef niet te shammen, je weet dat ik pak. Ik ben die boys tot de stap in het zetten met alles in breda geen nacht. Ik ben op stroom als ik stek, maar het overgaat met... Yo! Yo! Stop voor de afsnit van pak. Want ik ben het en ik ga eraf. Ik ben met die en met S in de O. Als we me zoeken, dan vinden ze... Oh ja! Seven Aliens! Oké. Wie was de laatste? Yo Silvio. Yo Silvio moet dat afmaken. Ik heb een heet gezien, in de straten wie het meest verdient. Money komt, dan gaat ik mee de cheat. Oh, ja, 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 ja. Met die jealousy. We komen van niks, wanneer ga je begrijpen dat ik niet kan stoppen met dubbele cijfers. Ja! Ja! Wie is dat? Waarom doen ze gemeen? Ik ben met Neo, super de game. Het is niet te geloven, die fame. Maar nu staan we uit. En ik ben pas 17. Je deed je gebruik nog goed, maar ik heb je meteen gezien. Tegenzien. Heb andere stress in het leven, vriend. Nu denk ik aan huis, een broer, maar jij kan mijn leven niet. Ik ben nog steeds op de street. Oh, dit is een tune. Want ik ben nog steeds op de streets. Ik zeg eerlijk, we komen van niets. Oké. Die tijden moest zoeken met de fiets. Zijn aan het rennen, hier lopen we niet. We willen die papers hier. Die mannen die eten niet. Ik speel dat we leven hier. Dat voor een jongen van 17. Mijn mannen die spelen niet. Je moest eens weten, vriend. Ik heb een kop gemaakt, maar eigenlijk heb ik het even verdiend. Oeh. Oeh. Ik heb een kop gemaakt, maar eigenlijk heb ik een thee verdiend. Poeh! Hey! Hey, dit. Oh shit. Yo, dit is een tune. Oké, wacht. Voordat ik hier af ga beëindigen. Double D of Jack. Ik weet niet wie van de twee het is. Maar Double D of Jack, ze komen allebei op 1 en 2. En dan is het Yo Silvio, 7 Alias. Dan Henky en dan ICB of ICSB, hoe dat ik zijn naam ook uitspreek. Dat is de ranking voor mij. Deze song is sowieso een 9 op 10. Yo, applaus man, applaus. Yo Silvio heeft zijn verse gekillt. Maar hoe dat Double D of Jack, die bruine nigger, is gekomen. Ik weet niet hoe dat hij heet. Hij heeft toch wel eerste plaats voor mij gepakt. En dan Double D ook of Jack. Die, ja, hey, dit is een tune man, hey, dit is een tune. Yo, dus hey, fuck. Dit is een 9 op 10 waard. Quattro Vision, The Label. Shout out Henky T. Deze tune is sowieso overal verkrijgbaar. Ga die ook gewoon gaan streamen. En ja, laat me weten wie dat ik in de volgende reactievideo moet doen. En dan zeg ik zoals altijd: Daddy Smalls out, my niggers.